Ik ben vandaag weer bij een museum en het is eentje waar ik zelf nog niet eerder ben geweest en daar schaam ik me echt dood voor, want het is zo mooi hier. Kijk, dit is Museum de Lakal. Ah, je kan het helemaal niet lezen, maar kijk, schapen. Hoe het werkt, als je een feestje hebt normaal, dan doe je even de goede fles wijn open. Nou, hier hebben ze dit stopstuk. En dit is wat ze openzetten als het feest in de kerk begint. Kijk, dit is een werkende artrock selectie. En het is echt een wauw. Hier gebeurt zoveel. Het is van Jan Steen en dit stoeiende paar. Ja, je weet wat ze gaan doen straks. Dat symboliseert hij op allerlei manieren, bijvoorbeeld met dat open vogelkooitje. Dit is Theo van Doesburg, bekende schilder uit de stijl. En dit is het allerbekendste werk wat hij ooit heeft geschilderd. En wauw. Een groot deel van je ervaring van een kunstwerk is toch vooral hoe ze het hebben neergezet. En met deze Erwin Olaf, die in de artrock selectie zit, tussen deze grote werken, zit het wel goed. Ja, ik vind het moeilijk om dit helemaal vast te... Kijk, dit staat dus in dezelfde hal als dat prachtige. Maar, hè? Hoe...